binnen poppen die een heel soort baby's liekje. Maar voor mij binnen het poppen. En voor mij is dit een stukje kunst. Ja, zo zeg ik het zelf, als een stukje kunst. Op een stuk vinyl. En dat is zo levensrecht mogelijk te maken. Maar ben geen baby's. Nee? Nee, absoluut niet, nee. Voor mij niet. En hoe het een orde mee omgeeft, prima. Toen geen orde, man. Nou, wij Nederlanders zijn vrij nuchter, ja. Maar als ik dan die verhalen lees op Amerikaanse forums en dergelijke, werd ze dus te badskipje gaan met de poppen. Hè? Dan komen ze in een winkelkaart. Of ze gaan maar op vakantie. Ze gaan maar het vliegtuig in op school. En ja, nou, dan heb ik wel eens iets van, ja, leuk voor je, maar voordat ik mijn poppen badskippen dwang ga zo. Nee. Nee, echt niet. Ik zet nou alle plooikjes, rimpeltjes, alles wat je op futjes zien komen, zit ik nou in te vullen. Dat accentueer ik al hè. Dat is echt een streep dit. Juist. Alles binnen handbereik, hè. Binnen mondgeblazen kristal-egen. Prachtig egen, echt ongelooflijk, echt. In allerlei kleuren. Nou, dit verschrikkelijke ding, die lieken sprekend op mij van vroeger. Ik ben zo'n lelijke baby. Ik snap niet dat mijn ouders mij houden eigenlijk. Ja, kent ik het helpen, jongens. Want het is wel echt wat ik weer. Ik ben blij dat ik er nu maar op liekje, hoop ik. Ja, het vertedert mij op de een of andere manier. Een baby is en bloedt voor mij toch altijd nog een wonder. En ik denk dat de liefde voor dit soort poppen waar komt. Ja. Ik ben hier toch echt wel zo'n 10 dagen jongens mee aan de gang. Elke jongen een paar uren. En ja, omdat ik gewoon niet wil dat er meer herkens als iemand naar binnen flipt, want hij zit al dubbel. Dat ik vanuit het midden waar je roet. Roeten, jammer ze dit. Wel toepasselijk, roeten bij de wortel. Hè? En dan is een leuk bosje hier. Ik heb hier, dat is echt krek het jonkje van mijn zoon. En ik heb echt ontzettend veel zin om die poppen te maken, maar ik heb momenteel gewoon even helemaal geen tijd. Dit is het? Ja. Deze liep het op mijn kleinzoon. Als baby. Vind ik. Maar ja. Dan maak ik nog eens een keer lekker mezelf op uitleven. Dat is toch een schattig klapje. Leuk hè? En dan jokje in mijn hand. Ik zal nog even geduld hebben, mutten. Dit is Jaden. Ja, ik ben gewoon weer maar dit ventje. Nou, mijn broer wist jaren. En toen wie ik de voorverkoop misrond. Ik zie het net achter de computer op dat moment. En ja, ik heb hem gewoon mist. En toen later kreeg ik toch nog een kans. En toen heb ik die kans met beide handen aangegrepen. Dus hij herinnert me altijd aan die periode. Voor mij werd het wel, ja, heftig. Die zal daarom ik nooit vergeten. Leuk kopje. Zo.